Sinds het hekken is, is het zo rustig. We hebben gewoon weer het oude leven terug op het kamp. De woonwagenbewoners zetten het hek een paar maanden geleden neer, omdat ze naar eigen zeggen de overlast van Oost-Europeanen die in de buurt wonen meer dan zat zijn. De Oost-Europese arbeidsmigranten zouden regelmatig het woonwagenkamp opkomen en daarvan alles uithalen. Nou ja, ze kijken, ze nemen soms foto's, ze roepen dingen. Als je vraagt of wat ze hier komen doen of dat ze bij iemand moeten wezen, nou, dan krijg je een grote mond, ze schelden je uit. Dingen uit de schuur worden er meegenomen. De kinderen laten niet meer veilig buiten spelen. Nu dat het hek er geplaatst is, dat hebben we zelf gedaan. De gemeente heeft nog iets verhoogd voor ons. En er is veel meer veiligheid. De criminaliteit hier, zeg maar, wat Oost-Europeanen veroorzaken, zeg maar, dat is gewoon tot nul gedaald. En sinds het hekken is het zo rustig. We hebben gewoon weer het oude leven terug op het kamp. De gemeente wil het hek nu weg hebben, omdat het de doorgaande weg door het woonwagenkamp blokkeert. Het hek zou vervangen worden door verkeerspaaltjes, zogeheten hagenaartjes. Maar de bewoners van het kamp zien dat niet zitten. Ja, zoals u zelf kan zien, als de hagenaartjes geplaatst worden, ja, dat brengt voor ons niet de veiligheid die wij willen. Want dan hebben wij nog last van mensen die over het kamp heen lopen en waar we zoveel overlast van hebben. De bewoners van het woonwagenkamp hopen dat de gemeente alsnog wil afzien van het weghalen van het hek. Ja, kijk, het is heel simpel. Als het hek weggaat en er wordt bij u ingebroken of je kind wordt de fiets afgepakt. Ja, sorry, ik ga hem toch achterna en op het Hollands gezegd, dan vat je hem toch in de kraag. Weet je, en dan mag je wel de politie bellen, maar dan pak je een beet. Maar wat gebeurt er weer? Het loopt weer misschien weer uit de hand. Dus je kan het beter dat toch voorkomen door dat hek netjes te laten staan of een mooie andere oplossing voor ons te vinden, zodat wij toch ons veiligheid hebben hier.